Ja, meneer De Buk, een nieuwe coalitie in de gemeente Terneuzen. Hoe voelt dat? Bijzonder, wel heel trots op dat het gelukt is. Natuurlijk, de verkiezingen waren 18 maart. Nu is het eind juni, dus ik ben heel blij dat het gelukt is en dat we eruit gekomen zijn. Was nog spannend? Het is altijd spannend, hè, natuurlijk, als je ziet wat er op ons af gaat komen in Terneuzen. Grote uitdagingen, dus ja, dat was wel even spannend, maar we hebben elkaar de goede puzzel weten te leggen. Nu worden natuurlijk ongetwijfeld nog de portefeuilles verdeeld en zo. Of kan je daar al iets meer over vertellen? Nou, de portefeuilles hebben we op hoofdlijnen met elkaar verdeeld. Die conceptverdeling is ook klaar. Die wordt ook gedeeld, ook naar de buitenwereld toe, ook naar de gemeenteraad. En in de eerste collegevergadering, na de beëdiging van het college, wordt die definitief vastgesteld. Dus het is nog een conceptversie, maar we hebben wel zoveel mogelijk raakvlakken van iedereen proberen aan te tikken. Toch zijn er wat wisselingen in, hoorden we net. Bijvoorbeeld, Sociaal krijgt niet meer bijvoorbeeld het thema onderwijs. Is daar een specifieke reden voor? Nou, dat is iets wat we ook met elkaar besproken hebben. Ook eigen wensen zijn er volop in meegenomen. Ook wensen vanuit de gemeenteraad, vanuit de andere partijen. En ze hebben met elkaar echt wel een goede puzzel weten te leggen, waar echt iedereen achter kan staan. Van in ieder geval de nieuwe wethouders die zich tevreden kunnen stellen met deze verdeling. Nu komen er in het bestuursakkoord redelijk wat thema's terug. Wat grote thema's, kleinere thema's. Onderverdeeld in een aantal koppen, als ik het goed zeg. En een daarvan is bijvoorbeeld goed bestuur, sterk bestuur. Hoe ga je daaraan werken? Nou, goed bestuur is eigenlijk, gaat over alles wat we hebben over communicatie, over participatie, maar ook de financiële paragraaf zit bij goed bestuur. Dus alles wat daarmee te maken heeft. We hebben ook juist een paragraaf gewijd aan bestuurssamenwerking. Dus juist de bestuurscultuur in de gemeenteraad, binnen het college, binnen de coalitie, binnen de oppositie. En op die manier, daar zullen we met elkaar de komende jaren aan moeten werken. Van hoe gaan we op een andere manier samenwerken, met een open blik naar elkaar toe. En ook gewoon met meer ruimte dat we voor elkaars inbrengen. En daar willen we gewoon de komende jaren aan werken. U zei daarnet, voordat we het naar buiten wilden brengen, hebben we ook nog gesprekken gevoerd met bijvoorbeeld oppositiepartijen, hoe zij erin stonden. Hoe werd er gereageerd door oppositiepartijen? Nou, het akkoord hadden ze nog niet gelezen. Dat hebben we nu ook met de raad, met alle raadsfracties gedeeld. Maar we hebben het juist met elkaar uitgebreid gehad. Hoe willen we de komende jaren gaan samenwerken? We hebben het vooral ook over die bestuurscultuur, interpersoonlijke relaties gehad. En vooral daar hebben we met elkaar het goede gesprek over gevoerd, zeg ik eerlijk. Het was ook heel prettig om dat gesprek te mogen voeren. Geeft ons ook weer wat lessen van hoe wordt er naar ons gekeken als vier partijen. Ja, en daar gaan we gewoon de komende jaren als college aan werken. Maar ook de vier partijen die straks aan tafel zitten. En ik denk dat we daar best wel een paar mooie stappen kunnen zetten in de samenwerking. En we hebben geprobeerd om dat de afgelopen week ook al te laten zien. Ik moet toch vragen, waren die gesprekken ook met de PVV? Die waren ook met de PVV, die zaten ook aan de tafel erbij. Ja. En hoe werd er door hun gereageerd? Kijk, ik ga niet te veel uitweiden over de vertrouwelijke gesprekken die we hebben gevoerd met elkaar. Maar ik denk dat we met elkaar het goede gesprek hebben gevoerd juist over van hoe willen we met elkaar samenwerken. En gaat het voornamelijk over de bestuurlijke relatie met elkaar. Kijk, op politiek vlak denk ik mag je ook met elkaar verschillen. Moet je ook met elkaar verschillen. We zijn niet voor niks met 12 partijen in de gemeenteraad van Terneuzen. Dus op inhoud met elkaar het stevige debat voeren, dat moeten we ook blijven doen. Maar wel dat we het op een persoonlijk vlak, dat we het daar wel bij elkaar op een andere manier kunnen invullen dan wat het de afgelopen jaren werd. Het misschien soms te persoonlijk. En daar hebben we met elkaar van geleerd en daar gaan we mee aan de slag. Ik denk dat een van de thema's waar dat misschien het moeilijkste gaat worden, is dan toch dat AZC-thema misschien. Daarom hebben we ook juist in dit bestuursakkoord, in het vorige stond er eigenlijk helemaal niks over opgeschreven. We hebben hier echt wel wat meer aan gewijd, ook vanuit de verkiezingsprogramma's, vanuit het ophalen van de gespreksverslagen die er al lagen. En daar hebben we geprobeerd in één tekst van te maken. Ja, hoe staan jullie of hoe staat het beschreven in het bestuursakkoord, dat thema? Nou, hoe staat het beschreven in ieder geval dat we willen voldoen aan de landelijke wet en regelgeving. Dus de spreidingswet is daar onderdeel van, maar ook de Zeeuwse afspraken die we met elkaar gemaakt hebben. En dat vraagt ook om een zorgvuldige afronding van het dossier Handelspoort 1. We zien ook wel ruimte om met het COA nog een keer het gesprek te voeren. Als het gaat over de bestuursafspraken die er gemaakt zijn. Ja, we hebben gewoon een opgave ook liggen naar de omgeving, naar de inwoners. Als het gaat over die samenwerking, die participatievorm. Ik denk dat er heel veel geleerd is van de afgelopen de afgelopen maanden. En daar zullen we met elkaar ook lessen uit moeten trekken en mee aan de slag moeten. Maar dat kunnen we niet alleen, dat zullen we met de hele raad moeten doen. Nu ging het ook een beetje over, het is een wat flexibeler raadsakkoord. Want er kan het een en ander geschoven worden. Hoe moeten we dat zien? Nou, eigenlijk het bestuursakkoord is ook wat heel veel fracties hebben gevraagd van timmer niet alles heel erg dicht. Nou, op een aantal thema's is dat wel gedaan. Juist ook op verzoek van een aantal partijen. Dat zag je ook in de gespreksverslagen. Dus bijvoorbeeld op de campus, rijksenergieprojecten zijn we wat dieper gegaan dan normaal. Juist omdat daar de verschillen heel groot zijn tussen alle partijen. Daar moeten we echt elkaar vasthouden. Maar op heel veel andere thema's, als het gaat over de zorg, over bereikbaarheid, over woonomgeving. Daar zie je ook wat meer overeenkomsten. Daar hebben we gezegd, dat schrijven we op hoofdlijnen op. Dat we de komende maanden en de komende jaren met elkaar ook gewoon het debat kunnen blijven voeren. Om een zo breed mogelijke opgave aanpak te maken. Ja. Nog even iets heel anders. Is meneer Van Hullen nu blij dat hij eigenlijk met pensioen kan? Meneer Van Hullen zit erop te wachten, denk ik. Dus die mag nog 2 weken moet hij volhouden. En dan mag hij ook van zijn pensioen gaan genieten.